Kom zitten in een ontspannen houding. Lotushouding of kleermakerszit of een andere ontspannen houding. En kom naar je buikademhaling. Als je inademt komt je buik naar voren. En als je uitademt zakt je buik een beetje terug. Je ademt in via de neus. En als je uitademt doe je dat met een geopende mond. Alsof je condens op een spiegeltje ademt. Daarbij hoor je een lichte ruis. Dan voel je misschien een lichte trilling achter in je keel. Vervolgens sluit je je mond en probeer je met diezelfde techniek uit te ademen via je neus. Nog steeds hoor je die lichte ruis en ervaar je diezelfde trilling achter in je keel. Misschien heb je het gevoel dat je je keel iets dichtgeknepen hebt. En als dat goed gaat, probeer je op dezelfde manier ook in te ademen via je neus. Je ademt in en uit via je neus met continu een lichte ruis die je hoort. Een trilling in je keel die je ervaart. En die probeer je steeds iets krachtiger te maken. Krachtige in- en uitademing via de neus, waarbij je continu die ruis, sound of the ocean, het geluid van de zee ervaart. Deze techniek gebruik je de hele les tijdens alle houdingen, zonnegroeten en pranayama.